Nee, maar ik vreet je jou wel maar instappen. Daar komen de bus. Nou, en Ja, maar hier in de bus die niet. zei, je moet hier heen rennen, want dan ben je de jeder aan de beurt. Daar moet instappen. Zo'n Jelien zwargen de route naar Jesterbierum nog voor grote problemen. Troch een grote chaos bij de finish moesten grondkuierders uren wachten voordat ze ophellen wilden koenen. Puinhoop en optima forma. Ja, maar wat moeten we nou doen? Dat gebeurt nevens de organisatie dit keer net weer. Belangrijk is dat we net helemaal naar de Zeedik rennen, maar al jeder de finish daar is, we trokken een heel soort ruimte creëren voor in elk geval een terrein waar we alle mensen ontvangen kennen, waar ik een verschijning komt waar de mensen even verblijven kennen. Maar vooral ook dat we parkeerruimte creëren op een plek waar dus de stroom die het komt net conflicteert, dus net in de wei zit, maar de stroom die het giert. Voor de tocht van 2012 bindt twee nieuwe sponsoren onlutsen. De Rabobank en de Friesland Zorgverzekeraar. Ik speel het Friesland Culturele Haardstad 2018 een belangrijke rol. Wij willen graag een bijdrage leveren als dat kan aan het kwalitatief heel hoog peil maken van het programma. En anderzijds is het natuurlijk voor ons ook fantastisch dat er 15.000 mensen ook kennis kunnen nemen van de ambitie om culturele hoofdstad te worden. Uit zijn de finish veroort de Takom hier net vol aan de tocht. Er is ruimte voor 12 en een heel 1000 kuierders en 1000 wedstrijdrenners. De vraag of de slachtenmarathon net vaker plak vinden is nou nog net onder water. Mogelijk wordt het in de toekomst oors. En dan moet dat ook een beetje groeien in, dat moet ontstaan. Nou, daar doen we heel voorzichtig wat eerste stappen. Daar hebben wij ideeën over. Ja, u speteert maar dit warpen is daarin het allerbelangrijkste en daar hebben we nou mee begonnen. De inschrijving voor de hutrenners zet begin november uiteen. Voor de kuierders is dat 11 januari 2012.